Aliet, net zitten! Hallo dan, Reinoud. Net zitten? Ik zou niet eens weten hoe het mag, man, bij zo'n oud ding. Hoe oud is dat zo'n kanon? Ongeveer 400 jaar oud. Stamt nog uit de oorlog in de Spanjaarden. Maar wie dat? Wat wie dat? Reinoud, de 80-jarige oorlog zelfs. Die vochten we om in de Spanjaarden. En hier lag een hele belangrijke verdedigingslinie in die strijd. Hier in de Stellingwerven. Want hier was iets dat hartstikke handig is in de oorlog. Nee, niet dit. En ik niet precies hier, maar correct boeten het waak. Rivieren! Nou ja, nou ziet het er misschien niet meer zo heel indrukwekkend uit. Maar vroeger is de rivier, de Linde, echt een stuk breder. Breed genoeg in elk geval om een leger een skofketje in te houden. En dus bouwden ze op verskate plakken langs de Linde sconsen, stellingen. Oh, en daarom heet dat gebied vanzelfs Stellingwerf. Ja, dat zou stinken, hè? En daar hadden dan weer niet met te krijgen. Anyway, die sconsen, die stellingen, ja, daar is niet meer van te zien. Haast niet. Joh te die. Maar als souvenir hadden ze midden in het dorp dus dat kanon deel zet. In Oldenbekeer. Of Bergkoop. Zaten ze hier sissen. Dat kanon, dat jette bij de sconers Bekhof. En dit Bekhof, ja, dat... Maar hier ergens westa. Maar Bekhof, dat komt vanzelfs van Berkoop. Ja, dat zou stinken. Het is het hier 1673. Op de sconers zit een soldaat op wacht. Hij shot en hij shot en hij shot. Hij is geen Spanjaard te bekennen. Na je skofke, dat komt dan niet. Jouteren, heel eventjes del. Hè, zinneskind. Het is warm, stil. Oh, het is eigenlijk best noffelijk. Hij had het zien. Piep, uit de bossen en stekte hem aan. Wat een man dit toen niet gezien had, is dat het Spaanse leger een verkenner vooruitgestuurd had. Een man die het heel onopvallend van achter de bosjes heel dichterbij kwam is. Dat aan de orenkant van de Linde onta zat dichtbij. En die man, hij shot de soldaat. En hij pakt zijn geweer, hij leidt aan en hij shit. Mis. Dat wil sissen. De kogel vliegt vlak langs zijn gezicht, maar komt vol op de piep en slaat hij ons splinters. De soldaat die schrikt hem helemaal de mikmak. Bliksem pierber op de wiet van schrik. En hij shot naar zijn piep in splinters. En hoe dicht die kogel dus bij zijn gezicht weg staat. Dat wie krekt bij de bekoor, zei hij. En de soldaat die draaft naar het dorp. En hij vertelt on elke nier die het maar jaren wil dat het bij de bekoor wie. Maar ja, de meesten die wilden vanzelfs weten waar die Spanjaard opdagen kwam wie. Want dan weten ze waar ze aas de vijand verwacht ze matten. Dus hij vreeg je, waar wie het precies? En hield hij het weg, zei hij, bij de bekoor. En dan wierste naar de sconers, hier bij de Linde. En zo tochten de meesten dat het hier bekoor jette. En ze staan gewoon na een paar eeuwen dat verwuddend daar Bekhof. Nou, zo zit het. Mooi verhaal, nou, Reinoud? Joost het? Ja, ik wil het zeker graag, Leo. Maar ik vind het een prachtig verhaal. Bedankt, Aliet. Ik. Dikke doei!